Nou, wat je meer zeggen is dat we liedjes scoren in het pand op een gegeven moment ontstien. Nou ja, zo groot als potleerstreepje steeds maar. Wat bij sommige scoren binnen daar uitgebrutst tot grote scoren west haast naar gewoon tussen zetten koerst. Wat resulteert is tot het op een gegeven moment gedeeltelijke invallen van de koepel die weer schuren. Het zocht er min uit bij fietsspecialist Jelle Dijkstra. Het gebouw dat er ooit zijn winkel in had, werd het witstuit toch een grut als stutten omheen gehouden. Na de grote storm lieken de skiers te vallen, maar de situatie was in de weken maar de dag slimmer. Toen hebben wij echt erop aangedrongen van jongens, er komt de storm aan, er moet gewoon nou wat gebeuren, want anders dan hoe leeft het pand het weekend net. Daar is op vrijdag dus op insprongen op een gegeven moment. En toen binnen de alarmbellen rinkeling in. En toen ben ze van de middags 3 uur tot 's nachts 1 uur weer bezig geweest om de boel te stutten. Maar dat wie net genoeg. In het weekend moest het pand ontrommen worden. En dat kwam hut om bij de hierders. En Christian Clayton, die het onder vak ontwennet, moest niet in zijn huis uit. Nou ja, het was veilig verklaard en ja, er ontstonden allemaal scheuren in kozijnen, muren. Dus ik had zoiets van, ja, ik vertrouw het niet, het stort in. Ik voelde me er totaal niet meer veilig. Ja, het is verschrikkelijk. Ja, die jongens zoals hier gaat erin stutsen en dan één keer is het goed. Bouwvakkers zijn noodwaande om het pand verder te verstevigen. Dijkstra wil waas die weer riepen. Verderop in Haas had het minderwaar van het Oranje weekend van probleem zwaargen. Een pad van het dak van het multifunctioneel centrum wie mij de storm voortwaait. We droeg het water haast vrij spul hier. Minimaal om. In ieder geval tongen zie ik het gedeelte van de dakbedekking weer op snel loopt, zodat in ieder geval het bed dicht wordt in de koer. Maar ja, dan komt er zo'n soort betten los. Dat komt er alle gaten hinnen. En staat hier de benedenverdieping is een soort bettenskeer. De broekers van het linkerpad van het MFC krijgen tijdelijk onderdak op de waterpromenade. Het kan nog wel een jelly worden voordat het gebouw werd vol slijmbroekt worden kan.